De hele maand november stiert het Ameland in het teken van de Ierlijkse kunstmannen. Roegen wij 70 kunstenaars uit Nederland, maar ook uit Scandinavië, exposeren werken over het hele eiland. Al een weekend water drok opbouwd. In het VVV-kantoor op Nes vinden we Dickie Brandt uit Rotterdam. Zij is een van die glaskunstenaars die dit hier meedocht. Glas is een heel verleidelijk materiaal. Het is echt heel erg mooi, maar het is ook heel erg moeilijk om mee te werken. Vlakglas dat verwerk ik zelf, maar blazen dat is heel specialistisch. En als ik geblazen glas nodig heb, dan laat ik dat doen. Dit is Unchain My Heart, gezongen door Joe Cocker. En dit is de Amerikaanse uitdrukking Out of the Blue. Hieronder is een spiegel en kun je de binnenkant van dit object zien, wat een heel erg mooi kleurblauw is. Dat is ook het mooie van glas, dat de kleur is eigenlijk met geen enkel ander materiaal te bereiken. Wat is er nou zo bijzonder aan deze editie van de Ameland Kunstmannen? Ik denk ten opzichte van de voorgaande jaren natuurlijk de glasdiscipline. Daar ben we toch wel heel blij mee. Dat we de grote meesten van Arafars Kasterboda hier hebben. De echte designers en dat die hier binnen een week. De glasstudio die we bouwen. Ik denk dat dat voor mensen prachtig is om te zien hoe blaast ook glas. Maar hoe kan je glas bakken? Er zijn diverse disciplines. Dus dat is ook heel interactief. Daarnaast hebben we dit hier echt gekozen voor 2 grote beeldentuinen waar meerdere werken buiten staan. En ik denk dat dat ook heel mooi is. Naast deze artistieke rijkdom brengt de kunstmannen ook nog een oorvoordeel mee. Namelijk een grotere omzet van de horeca en middenstand. En dat in een mannen dat er in het verliezen net zo volle verdienen waard. Hartstikke mooi, want vroeger was er in november helemaal niks te doen. En nu is het, elk weekend is het goed bezet en door de week loopt het ook wel mooi door. November is normaal een hele rustige maand. Maar juist de kunstmaand maakt dat de weekenden in ieder geval weer heel druk zijn. Dus. Er komen toch wel altijd wel mensen op af op kunstmaand. En dat is voor het hele eiland is dat wel goed. Een oren allround kunstenaar die het Ekma Glas exposeert is Edith Stoel uit de Drentse Kleindijk. Haar beelden van glas en bronze exposeert ze in het gemeentehuis van Ballum. Hoe maak je glaskunst? Daar heb je dus een houten bak. Daar zit, wat ze vroeger met de hoogovens, dat zand wat een beetje kleeft waar je die machines onderdelen in goot. Nou, daar wordt die bak mee volgemaakt. Daar komt zeg maar het oorspronkelijke model, dat druk je erin. Helemaal goed aanstampen. Dan heb je dus letterlijk een gat in het zand. Nou, dan is daar een oven met een glas, dus ik meen 1180 graden. En dan is het dus scheppen, en je kunt het ook wel zien, de scheppen. Hier zit een naad. Dit is de eerste schep geweest, die dus in die zandbak is gekomen, is die schep leeg. De tweede komt er direct erachteraan. Nou, dan heb je dus 1 hete vuurbal in dat zand. En dan moet hij er zo snel mogelijk uit, dat wrik je ook met een houten planken los. Het ding is loeiheet. En die gaat dan op een soort pizzaplank in de uitstookoven. 2,5 dag. Gaat heel langzaam, moet die temperatuur zakken, anders springt het. En die temperatuur wordt bepaald op de breedste mal die erin zit. Het is altijd heel verrassend, ook voor mezelf, want op het moment dat je giet, het is knaloranje van de hitte. Dus je hebt geen idee, je weet van die kleuren heb ik gepakt, maar hoe het gaat stromen, hoe het gaat vormen. Geen idee. En dan gaat die oranje bal in die uitstookoven. Dus pas als je hem eruit haalt, dan moet je hem schoonmaken. Ik spuit ze schoon en dan zie je pas wat je gemaakt hebt. Waar leent glas zich nou echt voor?
Ja, eigenlijk overal. Dat is het bijzondere van glas. Want we kennen glas natuurlijk allemaal als vensterglas. En dat beschermt tegen de elementen en het is transparant, je kan er buiten kijken. Maar je kan glas smelten, je kan glas gieten, je kan glas als plaatmateriaal verlijmen. Het is in dat opzicht een heel divers materiaal. Je kan daar alle kanten mee uit. Ja, en dat zul je ook zien nu op de kunstmaand, dat er allerlei glastechnieken te zien zijn. Past glaskunst hier op dit eiland? Ja, dat denk ik wel. Waarom? De transparantie, het licht is mooi. Hè? Glas speelt met licht en met zon en met weerspiegeling. Nou ja, wat wil je meer hebben dan met zee in de buurt? Eigenlijk zouden die beelden op het strand moeten staan. Zou ik zeggen, sta jij wel goed hier in een gemeentehuis? Ja. Het strand zou het mooist zijn, maar ja, dat is niet te verwezenlijken. Maar qua licht zijn ze buiten verreweg het mooist. In feite, als je een nieuw huis bouwt, kun je haast heen voor de inrichting. Want er is glaskunst, er is keramiek, er is fotografie, er zijn schilderijen. Er is van alles is er te zien. De combinatie met toch heerlijk op dat eiland wezen is natuurlijk uniek. Dat die mogelijkheden heeft. Daarnaast hebben we in de weekend concerten. Met onder andere Nienke Laverman, Liesbeth Liest, Emmy Verheij. Dus ja, ik denk dat men heerlijk uitwaaien kan in een mooie natuurlijke omgeving. Met prachtige kunst en mooie muziek.